Het is even geleden, maar het wordt er eens een keer tijd voor een goede unboxing. En wel van een nieuw product. Of in ieder geval, het is niet echt heel nieuw in de schappen, maar het is wel nieuw voor ons. Het is namelijk Corsair. We hebben al een toetsenbord behandeld, we hebben al een stoel behandeld. Maar nu is het ook tijd voor de Void Pro Surround headset. En dat is opvallend genoeg een headset die ook op PlayStation 4, Switch, Xbox One werkt. En dat is van Corsair, die normaal altijd alleen maar op PC zitten. Maakt niet uit, we gaan het uit de doos halen. Ik ben heel erg benieuwd, want het is namelijk ook een beetje een wat meer budgetmuisje, zou je kunnen zeggen. Hij is te koop voor de richtprijs van ongeveer $90, 90 euro. Maar verschillende partijen hebben hem ook al echt voor veel minder. Dus je kunt hem ook al, ik heb hem al gezien, voor ongeveer 60, 65, 70 euro. Is best schappelijk voor een toch best wel premium merk. Dit valt natuurlijk onder de Void-serie. En de Void-serie is over het algemeen heel erg veel PC-bound en heel erg veel draadloos. Maar dit is er eentje gewoon met draad, kun je gewoon in je controller prikken. Maar kan dus ook met een USB-adapter surround. Dat is dan wel alleen op PC, neem ik aan. Oh god, ik gooi mijn Stanley mes al weg en kom erachter dat Corsair zoiets had van... Oh, kom, we geven Tom nog meer fijne plakbandjes die hij nooit goed los kan maken. Welkom bij de unboxings van Gamersnet, waar altijd alles fout gaat. Op zich een aardige presentatie. Het is niet helemaal ingepakt in het foam, maar dit is toch een mooie hoe je het zo eruit haalt. En dan is dit de headset in kwestie. Die soort van met het hele karton eruit komt. Oh, kijk, krijgen we dit soort dingetjes. Het is toch goed hè, dat we dit doen voor de mensheid. Dat we unboxings doen, dat je weet van, oh, als ik hem oppak, dan heb ik eerst nog wat onderop nog wat dingen die ik los moet maken. Nou, goed, dan weet je dat ook weer. Alsjeblieft. Van je vrienden van Gamersnet. Daar moet je het van hebben. Zodoende zetten we deze even aan de kant. Kijken we nog even, de headset is wat is. We krijgen er een plopkapje bij voor de microfoon. En desalniettemin ook het boekje van Corsair Components. Het boekje, ik weet dat heel veel unboxings is de bedoeling dat je er helemaal doorheen gaat bladeren. Who cares? Serieus. Ik bedoel, het gaat toch om het spul. Dat is toch waarom je een unboxing kijkt. Omdat je wil zien hoe het eruit komt en dan het ding zelf is toch veel leuker dan, weet je wel, de boekjes. Wie leest dat? Je wil het ding gewoon op je hoofd zetten en uit de verpakking halen. Dat is de joy of unboxings, right? Of, weet je, ik heb inmiddels ook alweer 100 unboxings opgenomen. Waarom kijk je dit? Vertel het me, serieus. Ik ben benieuwd. Anyway, de headset aan zich. Oh kijk, je hebt ook van die mooie. Haal je er zo vanaf. En same goes hier, dacht ik. Maar ik denk toch echt dat ik weer hier met een Stanley mes richting de... A few inches later. Oh mijn god, dit is... 12 seconds later. Fraaiste werk wat Corsair ooit heeft geleverd, denk ik. Eventually. Anyway. Oh, wat een verrassing. Ik zie hier dat in... dat in de ear cup zit nog gewoon de adapter die je nodig hebt om hem te gebruiken met Dolby Surround. Die is trouwens wel heel kort. Ik weet dat we andere 7.1 headsets behandeld hebben waarbij het ook begint met een AUX-kabel en eindigt in zo'n adaptertje. Maar dan is dit stuk is zeg maar nog een meter en dat is hier echt, dit zit gewoon echt direct aan je PC of in je toetsenbord nu ik eigenlijk over nadenk. Maar wel een prettige mooie adapter en dan heb je hier natuurlijk gewoon de headset aan zich met nog meer verpakkingen. Ik denk, haal het voor de totaliteit er even vanaf. En dan krijg je... Oh, voilà. Dan krijg je zo'n headsetje. Die kun je dan ook nog zo draaien. Ik weet niet of je dat wil. Dat is altijd een beetje zo'n dingetje. Of mensen zeg maar, het logo naar buiten willen dragen of niet. Of dat die mooier op je headsetstand hangt. Ik weet het ook niet. Wie heeft er trouwens een headsetstand? Ik ben heel erg benieuwd. Hij dekt aardig af. Hij is aardig groot voor mijn hoofd. Ik heb een klein hoofd, dat weet ik. Maar... Hij hangt al een beetje. Hij ligt niet echt op mijn hoofd, hij hangt er al een beetje overheen. Dat is wel een dingetje waar je misschien even over na moet denken. Want hij kan volgens mij niet kleiner, hij kan alleen maar groter, zoals je kan zien. Hij moet wel zeggen, voor zover hij hangt op mijn hoofd, hangt hij wel aardig comfortabel. Dit is definitief te groot. Het is een beetje een bakkenbaden headset nu. Maar de Void Pro Surround, ik vind hem er in ieder geval wel al mooi uitzien. Hij werkt op alles. Hij is 7.1, natuurlijk virtueel. Is op zich geen verkeerde aankoop, denk ik. Het is geen review, hè. We gaan het straks allemaal zien in de review. Maar als je hem zo ziet, zou je denken, zou je dat willen? Laat het me weten. Maar ook heb je vragen, heb je andere opmerkingen, wil je weten hoe we dit allemaal gaan behandelen of wil je specifieke vragen beantwoord hebben als we dit gaan behandelen. Gamersnet Gear, geschreven review, komt er allemaal aan, alle technische specs, ja ik weet het, ik noem hier alleen het cijfertje van de prijs, maar het is ook een unboxing. Als je meer wil weten, komt er allemaal aan, gamersnet.nl, Gamersnet Gear, natuurlijk geschreven review. Kun je allemaal zien wat de Void Pro Surround headset voor je doet op Xbox, PlayStation, Switch, PC. Maakt allemaal niet uit, we gaan het ontdekken, samen met jou, laat je vraag hieronder weten. Bedankt voor het kijken, tot snel. Unboxings zijn kut. Nee, hij zei het, wat? Nee!